welkom bij deze nieuwe video. Ik ben weer vandaag bij jullie terug met een nieuwe adventskalender unboxing. En deze keer heb ik er eentje van NYX Cosmetics. NYX is uitgekomen met 3 adventkalenders dit jaar. Eentje met 12 dagen, de andere heeft 24 dagen en de grootste heeft 31 dagen. Ik persoonlijk ga altijd gewoon voor de grootste, want ik wil altijd gewoon gelijk het beste weten. Maar dit jaar dacht ik, laat me gewoon voor de verandering één keer een wat kleinere versie doen. Dus met 12 dagen, die heb ik dus gekocht. Als jullie alsnog de grote ook willen zien, let me know, want dan bestel ik die ook gewoon. Maar ik dacht, let's spice it up en haal een keer eentje met 12. Dat heb ik nog nooit gedaan, dus dit wordt de eerste keer. En ik ben heel benieuwd, afgelopen jaar heb ik ook een NYX Cosmetics kalender unboxed. En die was volgens mij best wel oké, dus ik ben heel benieuwd wat hierin zit. Als je dus niet wilt weten wat erin zit en je het als een verrassing wilt houden, bekijk dan deze video vooral niet, want anders weet je precies wat erin zit. Dus ja, dat is wat we vandaag gaan doen. Vind je het nu al leuk? Vergeet dan niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met deze unboxing. Oké, dit is dan hoe die eruit ziet. Heel veel rood en goud. Echt ideaal voor de kerst. Echt gewoon van die feestkleuren. Dat vind ik heel leuk gedaan. Vegan. Alles is ook vegan, zoals je kunt zien. Dus laten we gewoon snel gaan beginnen. Hij is wel heel licht en hij is heel makkelijk om vast te houden. Dat vind ik wel fijn voor de verandering. In plaats van zo'n zwaar ding moeten vasthouden de hele tijd. Op de achterkant staat wat er allemaal in zit. Dus dat is ook fijn voor het geval je niet weet wat iets is. Nou, laten we gewoon snel gaan beginnen. De kalender is 36,95 €. Dus 37 euro. Oké, laten we gewoon beginnen met dag nummer 1. Ik vind dit heel leuk, want ik weet, niks is make-up. Dus alles gaat make-up zijn. En dat maakt me altijd heel enthousiast. Oké, wat is dit? Een concealer? Ik moet wel zeggen, het voelt wel heel goedkoop aan. Het lijkt een beetje op die Action kalender verpakking. Het vakje gaat ook niet heel makkelijk open. HD concealer. Deze is niet zo goed, jongens. In de kleur CW10. Ik vind het niet handig om een concealer erin te doen, want iedereen heeft een andere huidskleur. Maar er staat ook op corrector. Laat me even achter goed kijken. Ja, op zich heeft het niks te maken met de huidskleur. Want het is gewoon geel. En dat is gewoon om het hier gewoon te correcten. Dus dat kan in principe iedereen gebruiken. Maar ik ben niet zo'n fan hiervan. Nee. We gaan gewoon snel verder met nummer 2. Die is een beetje lang en smal. Het is echt een gedoe om het open te krijgen. Wat is dit? Oké, hier is nummer 2. Een potloodje. Mat lip liner. Oeh, hier ben ik wel blij mee in de kleur Toulouse. Ik vind hun lippotloodjes altijd heel fijn. By the way, mijn lipgloss is ook van NYX. De NYX Butter Gloss in de kleur Candy Clapback. Is heel mooi rood glanzend. Ik dacht, dit gaat vandaag over NYX. Dus laat me ook een NYX lipgloss opdoen. Oké, het is zo paarsachtig of zo. Ja, hele mooie kleur is dit. Zo'n kleur heb ik ook nog helemaal niet. Dit is heel mooi. Hier ben ik echt heel happy mee. We gaan verder met nummer 3. Die zit hier. Een Born to Glow highlighter. Liquid highlighter. Die hadden we ook in de kalender van afgelopen jaar gehad. Jongens, hij is helemaal zo schuin gaan zitten. Oh, de kwaliteit van deze kalender is echt niet goed. Dat vind ik wel echt jammer. Vooral voor die prijs. Dit is hem dan. Een liquid lichtroze highlighter. Ik ben hier niet echt van. Dit is in de kleur Sunbeam. Maar als je dat wel fijn vindt, dan ben je hier vast heel blij mee. Het is ook heel mooi voor op je lichaam. Next up is nummer 4. Die is horizontaal. Weer iets van een potloodje. Die er weer niet uitkomt. Wat is dit een gezuik? Weer een lippotloodje. Een matte in de kleur Los Angeles 2.0. Heel benieuwd naar wat voor kleur dit is. Hij lijkt een beetje bruinig of zo. Oké, een beetje bruin paars of zo. Hij lijkt op die andere. Alleen is hij iets meer donker. Kijk, dit zijn de twee kleuren naast elkaar. En die hier is de kleur van nu. Iets donkerder. En die andere is iets meer fel roze. Oké, hier ben ik ook blij mee. Ik ben altijd heel blij met lippotloodjes. Hier is nummer 5. Dit lijkt op een lipstick of een lipgloss. Zo'n bodyglass die ik nou ook op heb. Oh nee. Is dit nou gewoon weer zo'n domme concealer? Dit is gewoon weer zo'n domme concealer. Maar nu in de kleur glow. Jongens, wat moet ik hiermee? Ze lijken ook heel veel op elkaar. Kijk. Alleen is deze iets minder geel. Ook weer zo'n concealer corrector waar ik niks aan heb. En wat de meeste mensen ook niet gebruiken. Hieronder staat dat het 12 best-selling producten zijn. Je kunt me niet vertellen dat dit 2 best-selling producten zijn. De gemiddelde vrouw in dit land gebruikt een mascara en een lipbalm. Dus je kunt me niet vertellen dat een concealer corrector, die zelfs ik, een make-up persoon, niet gebruik, dat dit veel wordt verkocht. Maar goed. We gaan verder met nummer 6. Die is een beetje groot. Misschien een kwast. Oeh, een eyeliner. Epic
Ink Liner in de kleur Black. Deze is echt, echt heel fijn. Van dit product geloof ik wel dat die heel goed wordt verkocht. Deze is echt heel fijn. I love it. We gaan verder met nummer 7. De hele tijd als ik denk dat ik weet wat erin zit, is het weer iets heel anders. Hebben ze er nou gewoon weer een concealer corrector in geknald? You got to be shitting me. En hij komt er ook weer niet uit. Jongens, deze kalender maakt mij niet zo blij op dit moment. Het wil er gewoon niet uit. Kijk, het rolt de hele tijd zo weg. Zie je dat? Het rolt gewoon. Oké, nou hebben we een groene. Hier is nummer 8. Laten we kijken wat hierin zit. Oeh, wenkbrauwgel. Volgens mij heb ik die vandaag nog gebruikt. Ja, Control Freak Eyebrow Gel. Deze is heel fijn. Heb ik nog vandaag gebruikt. Hier is die van mij. Deze is echt heel fijn. I love it. Hier is nummer 9. Klein en vierkant. We hebben een puntenslijper. Elke kalender moet toch een puntenslijper hebben. Ik weet dat dit niet echt iets geweldigs is. Maar ik ben er wel happy mee. Want deze moet ik altijd hebben. Next is nummer 10. Die is hier. Die is een beetje lang en smal. Weer een potloodje. Ik moet wel zeggen dat ze wel nou een beetje overdrijven met alle potloodjes. Weer een mat lip potloodje. Maar nou in de kleur Soft Spoken. Deze ook een beetje zo paasachtig. Kunnen ze niet eens afwisselen van kleur? Ik ga hem ook weer even swatchen naast die andere. Ja, hij lijkt ook weer heel veel op die andere. Kijk, dit is dan die kleur. Wel allemaal een beetje paarsnoedachtig. Ondanks dat ben ik er wel happy mee. Want ik gebruik echt heel vaak lippotloodjes. Maar ze hadden er wel ook een andere kleur in kunnen knallen. Next up is nummer 11. Die is dus hier. We zijn bijna klaar. Nog een liquid highlighter. Maar nou in een donkerdere kleur. Dit is de kleur Gleam. Dus nou hebben we een lichte en een donkere. Is niet echt te veel afwisseling qua producten. En dan de laatste volgens mij. Ja, hier is dan nummer 12. Ik hoop dat de laatste unieker is. Nee, ik heb het al gezien. Weer een potloodje. Mat lip liner in de kleur La La Land. La La Land, ja. En ook weer in letterlijk zo'n paarsnoed kleurtje. Wat is dit, joh? Oké, het is de kleur hier. Die is iets meer roodachtig. Ze lijken echt heel veel op elkaar. Nou, en dit was het dan, jongens. Hij is helemaal leeg. Dit waren de 12 dagen. Ik denk dat ik niet echt meer hoef te vertellen dat ik niet echt onder de indruk ben. Ik ben ervan op de hoogte dat dit de kleinste is van alle drie. Maar toch mis ik wel echt een beetje variatie in producten. Ze hadden echt best wel een lipstick erbij kunnen doen of iets. En als dat dan niet kon voor de prijs of whatever, verander dan op zijn minst de kleuren. Als je dan toch 4 van dit soort producten erin doet, doe dan op zijn minst 4 echt verschillende kleuren. En niet 4 kleuren die superveel op elkaar lijken. En ook niet 3 concealer correctors die echt niemand gebruikt. Echt niemand gebruikt dit. Dus ondanks dat er wel een aantal producten bij zaten die ik wel ga gebruiken, ben ik niet echt impressed met de kalender. Hij was €37. Ik vond het niet het geld waard. En ik raad de kalender ook gewoon echt niet aan. Dat is mijn mening. Ik ben ook heel benieuwd naar die van jullie. Let me know beneden in de reacties. Vond je hem wel heel goed? Of vond je hem ook heel slecht? Net als ik. Let me know. En zoals altijd hoop ik dat ik jullie vandaag alsnog heb vermaakt. Ook al was het niet echt heel positief. Nou, vond je dit video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook nog 2 video's in beeld die je kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hier om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!